we zijn er weer. Wat ben jij aan het doen? Hallo juf. Ja, nee, ik ben even... Kijk, ik ben draadloos aan het typen. Oh, ik dacht dat we een filmpje voor de muziekles gingen opnemen. Ja, maar ik was eventjes nog heel druk met allemaal kinderen antwoord sturen en zo. En ja, dat kan gewoon waar ik ook zit. Kan ik lekker zo... Ja, het is wel handig, dat is waar. Maar trouwens, even dit. Ik zie hier ook staan, typen. Dus daarom dacht ik, oh, ik moet hier zitten En typen. en typen. Laten we eerst even naar dit. Dit is een soort mini-spreekbeurtje van een halve minuut. Waar je kunt zien hoe we nu teksten kunnen typen op je toetsenbord of op je telefoon. En hoe dat vroeger ging. Kunnen we op het filmpje... Vroeger. Nou, gaan we eens kijken. Nou, dit hoor je niet. Lekker rustig. Op je telefoon. Oh, dat is wel heel... ja. Veel geluid. Een elektrische typemachine. En deze die nu komt, daar gaat het om. Dit was onze spreekbeurt. Zijn er nog vragen? Oh nee, Ja, zijn we ik niet heb klaar. een vraag. Deze typemachine maakte veel geluid. Heb je gehoord welke geluiden die typemachine maakte? Mag ik het zeggen of moeten zij het zeggen? Ja, dat kan ik niet horen wat ze zeggen. Ik denk dat ze zeggen dat je tik, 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 tik hoort en ping. Ja. Weet je waar dat ping voor is? De ijscommand komt. Nee, het heeft niks met een typemachine te maken. Oh nee. Ping, je bent klaar. Als die hele regel volgetypt was, dan hoorde je ping en dan wist je dat je een nieuwe regel op papier klaar moest zetten. Dan ga je naar de volgende regel. Dan ga je naar de volgende. Wij zeggen altijd dan druk je op enter, maar dat was Dat toen is het... nee, dat was toen niet. Nee. Ken je trouwens enter? Dat is een hele leuke plaats. Nou goed, dan gaan we eventjes Ja. denk ik deze... Want er was een meneer Leroy Emerson, die vond dit zo'n leuk geluid. Die heeft een muziekstuk gemaakt voor een orkest, dus met violen, hobo's, slagwerk en typemachine. En er zijn heel veel voorbeeldjes van. En dan gaan wij één voorbeeldje laten zien. Ja, die even weg. Gaan we even naar die ernaast. Gaan we even groot maken. Zo. Nou, die meneer kijkt wel een beetje ingewikkeld. Dat is ook moeilijk, goede Maar, letters typen. Een orkestjuf, heb ik geleerd, dat is met muziekinstrumenten. En ik zie geen... Nou, let maar op, die komen er zo bij. Komt-ie. Nou, je zou ook wel mee kunnen doen. Een bril. Nou, het leuke is dat wij dat ook kunnen spelen. Zullen we Nee. even uitzetten? Jawel, wij kunnen dit. Kunnen wij dit ook? Dan doen we dat niet met een typemachine. Als je het leuk vindt, de typewriter. Kan ik even nakijken. Typewriter, Ik sorry. zet het maar even weer Ja? op dat stukje wat wij zelf kunnen spelen. Ja. Ja. Die hebben we er ook. Die Die? kunnen we ook groot maken. Doe dit Daar eens heb je even aan de kant. We hebben een klein beetje hulp, dat zie je niet, maar er zitten in de klas een paar jongens die ons helpen. Die gaan het geluid maken van de typemachine. En Ik dan ga het kunnen jullie even aan ook. je laten zien, trouwens. Ja, dat is wel handig, ja. Bij deze stipjes hoef je niks te doen. Oh, dan moet typen natuurlijk toch Hoef wel. je niks te... Ja, oh ja, misschien. Ja, Ja. dat is wel handig. Kan je typen. Bij dit oranje figuurtje moet je een belgeluid maken. Dus wil je, jongens in de klas, wil je de bel even laten horen? Dat is hem. Dat is het. En hier willen we een tik horen. Top. Thuis heb je misschien geen bellen en geen stokjes bij de hand. Weet ik niet. Dus je kan het ook doen met een klap bij het oranje figuurtje en een stamp bij het paarse figuurtje. Ja. Maar ja, ik zit nou net op een stoel en anders ben ik zo groot. Oh ja, nee, dat is niet handig. Dus ik doe gewoon typen en een klap en dan doet u de klap en de stamp. Dat is goed. En de jongens in de klas Gaan we doen doen. de bel en de stamp. Oké. Even vooraan.
Ja, zijn we er klaar voor? Zijn de jongens er klaar voor? Ja, daar gaan we. Wat gebeurde er? Er komt nog een stukje, er komt nog een nieuwe bladzij. Gaat verder. Tussenspel. Ja. Ja, bravo. Zegt hij dan nog. Oh, Zo ging het. heb ik goed gedaan. Volgens mij wel. Nou, volgens mij hoorde ik heel goed het geluid van de stokjes en de bellen, dus dat ging ook heel goed. En Ik denk dat jullie, als je hem leuk vindt, kun je hem gewoon weer opnieuw doen, het filmpje. Kun je weer lekker meespelen. De trouwens, typemachine. we hadden ook nog een keer dat Bidi Bidi Bobben. Ja, Ik heb daar een filmpje van gekregen van iemand. die het heel snel kon. Supergoed! Maar bedoel je daarmee dat je hier ook wel een filmpje van wil krijgen? Nou, ik vind het wel leuk als je even laat weten wat je ervan vond. En of het gelukt is. En of het gelukt is. En als het nou heel moeilijk is, kun je ook alleen typen. Want dat is het makkelijkste van de hele muziekstuk. Maar ik denk dat jullie het wel kunnen hoor. Tuurlijk. Hey, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg!